En er zijn 3 gasten. Ten eerste Thijs Holmdek. De broer van Sam. De broer van Thijs. Sam. De buurman van Thijs. Owen. En we gaan vandaag een actiefilm doen. Oh ja? Op Minecraft? Nee, gewoon niet echt. En we gaan ook Minecraft doen. Maar als eerst beginnen we met de... Hier komt hij weg. En Ja. dat is ook zo'n tekst. Laten we hem mishandelen. Ten eerste. We gaan nu beginnen. Met de actiefilm. Even pakken. Wat is jij? You gotta die! Eindelijk is hij dood. I can take this not anymore. Eindelijk is hij dood. Eindelijk! Oh nee. En schiet niet hierop. Schiet op de kinderen, schiet op de mensen die hier naartoe kijken. Waar is de pistool? Waar is de pistool? Dex! Dex! Opzouten. Oh, de politiehond is er. Wat denk je? Oh, stom politiehond. Wow. Dex! Wat is dat? Auw! Ja. Hands up. Hands up. No. Hands up in the air. 3, 2, 1. Potverdorie. Mayonaise. Ik ga je missen. Ik ben nog levend. Nou, niet voor vandaag.